Sorry, Greenpeace. Kut. Ik heb een dubbel erin zitten. Ja, kan het wel. Hoort bij het op mijn typemachine dat hij niet wel geneigd om overnieuw te doen. Hier in de straat weet ik niets van de buren. Net zo min als dat zij iets weten van mij. Misschien dat het kennismaken altijd zal blijven schuren. Dus blijft de goede buur een verre vriend. Al wonen ze nog zo dichtbij. Zeur toch maar. Kan dat met die dinges? En dan knip ik die weer uit. En die doe ik dan volgens in boekkastfolie. En zo blijf men de hele dag bezig. Het is toch wel mooier als het inderdaad niet allemaal af is en goed. Een beetje gerafeld en gekliederd en... Ik ben er heel onrustig van als het allemaal maar perfect is. Niet te veel en te lang nadenken over die gedichten. Stug doorknippen, tikken. Je verspreidt allemaal gedichtjes op straat en je heet Duif op Instagram. Waar komt die fascinatie voor duiven eigenlijk vandaan? Dat weet ik niet zo goed. Hier woont de buurman die duiven had. En hij had me een beker laten zien van de duifsport. En ik denk dat het daar allemaal begonnen is. Ik voel mezelf ook wel een duif. De stille getuige op straat die alles ziet en meemaakt. Daar dan weer over schrijft. Ik wil eigenlijk een boek schrijven. En daarvoor... ik was een beetje uit het schrijfritme. Dus ik ben mezelf weer gaan trainen om elke dag stukjes tekst te maken. En dat ging ik online zetten. En dat had eigenlijk de eerste maand iets van 1000 volgers. En dat groeide en groeide. En toen dacht ik, daar moet ik gewoon iets mee doen. Dus toen ben ik doelbewust 3 keer per week gedichten gaan schrijven. Ik heette toen nog Stinkletters. En daarna heb ik mijn naam veranderd in Duif. En eigenlijk ben ik op die weg doorgegaan. Dan zijn we hier. Het is echt met zuidoostenwind. Dus als ze bij Frankrijk met zuidoostenwind gelost worden. Hoor, is al door de rode kust gedreven. Wel eens een keer dan, kom ik op de duinen meekijken. Ja, ik ga niet naar de duinen meer toe. Maar als je op de duin staat, dan zou je over het water aan komen. Ja. Heb je al een keer gezien? Ja, dat is een keer. Dus ik zou ook niet op die duin gaan staan. Ja, dat is hartstikke mooi. Weet je, net zo mooi als hier zo van... Ja, ik vind het gewoon heel leuk als ik in een normale straat loop of gewoon een straat en je vindt zeg maar iets, je ziet iets moois of er is iets getekend of iets gemaakt of er is een verloren speen van een kind zeg maar, dan het valt me altijd op. En datzelfde effect wil ik eigenlijk bereiken met mijn gedichten, dus daar heb ik stickers van gemaakt en daarmee plak ik heel de stad vol in de hoop dat mensen ze vinden en daar misschien die dag nog over nadenken. Dit is de duivendroom. Op een dag denk ik dat ik daar woon ongeveer. Een mooi huisje en een hele grote duiventil. En daar heb ik alles geschreven wat ik wil zeggen.